Hij is nog speciaal die tarret op die treppen, die liet je mij vreselijk. Nou, ik heb de laatste weken, want ik ben een beetje aan het trainen van wintertriathlon in Asten. Dus ik heb wel aardig soort rieden. En ik denk dat het rieden wel goed is, want het is echt beenheffen en de bovenbeenspieren. Dus ik hoop dat ik daar wat aan ha. Sanet, dan dat je het wel. Zie, ik lees het even vast. Ik heb een cameraatje bij me. Ik probeer dat iedereen dat ik nog even zien kan. Sjonger, hutdraver en tijdelijk cameraman Siep van der Ploeg die redt het op om bij de start al in een soort van koppositie te komen. Dan is het zaak om oer die trap bij de diek zo gauw mogelijk bij die drie gebouwen te komen. Zet hem op, Siep! Nou, 1, 2, 3, zo'n 134 treden is het op naar de finish. Die is in het stadion, dat letterlijk de wedstrijd Marco versus Foppe eindigen in 4-0. Ja, een eerste plak zit er dan net in voor Siep. Die eer gaat naar Jeroen Vochtelo van Jesterwaarde. Heel leuk om te doen. Wat was het zwaarst? Die trappen natuurlijk. Omhoog. Ja, en dan naar beneden kan je een beetje rusten. En dan moet je weer aanzetten. Woe! Pittig. Maar ik ga gewoon meer parcours druk af bij. Een minuut sneller. Wat ben nou het zwaarste moment? De laatste trap. De laatste trap die heel heftig. Ja, dat is echt super mooi. Wat maakt het mooi? Ja, ik ben zelf groot fan van Heerenveen, dus ik vind het dan mooi dat je dan mag finishen in het Abelensra-stadion. Alle opbrengsten van het IFK Trepperin, de voetbalwedstrijd en het feest naar Arin gaat naar het Foppenfonds, bedoeld om Ben onder maar 21 jaar om een sportrolstoel te helpen. En Kika, het fonds dat Ben mij kanker helpen wil. De koejoet nog net zijn worden wat de Juno financieel allemaal opsmieten had. Maar Siep is Eltse grens voorbij en wil in voor een nieuwe dag. Kampioenschap. Ben je lauw, ik naar mijn toer? Ja, ik ken eigenlijk een hele toer, ja. Nou, goeie. Even proberen, hè?